30 april wil Brussel toch iets van Nederland weten. Maar de druk op die Kamer, dat merk je ook wel op de oppositiepartijen, is erg groot. Maar ze willen wel allemaal, volgens mij. We komen daar straks over te spreken. Wanneer verwacht u eigenlijk die brief? Nou, om 10:00 morgenochtend dan komen we weer bij elkaar. En dan zullen we kijken waar zeg maar de sondages toe kunnen leiden. En op basis daarvan gaan we een brief maken. Maar de bedoeling is, ja, 3:00 begint het debat. Dus ja, die moet dan toch om 1:00 uiterlijk wel zo'n beetje klaar zijn. Mooi. Dat is het onderwerp waar we morgen over gaan praten dan. Maar nu vanavond. Want vanavond barst eigenlijk de strijd los rondom het lijsttrekkerschap. Het partijleiderschap ook van uw partij. Hoeveel kandidaten verwacht u? Ja, dat weet je nooit. Maar, meer dan 2, hè? Want dat verwacht de partijvoorzitter ook. Die heeft ook aangekondigd twee rondes. Waarbij degene die de 2 laatste of de 2 eerste een tweede ronde moeten. Dus ja, wat verwacht je? 3, 4, 5 kandidaten. Dat moet je toch wel, daar moet je toch wel vanuit kunnen gaan. Vroeger was dat anders. En daar werd eigenlijk in het debat van gisteren werden wij daar nog even aan herinnerd door Sibrand van Haarsma-Buma. Laten we even kijken wat hij zei. Met de val van het kabinet is de verkiezingscampagne begonnen. Zelfs de premier is sinds gisteren weer kandidaat-lijsttrekker. Het CDA, ik geef dat direct toe, is daar nog niet aan toe. En wij hebben ook niet zo'n goede ervaring, moet ik heel eerlijk zeggen, met het aanwijzen van een lijsttrekker in 1 dag. Zelfs niet als dat de zittende premier is. Het was een beetje een sneer naar Balkenende eigenlijk, dachten wij. Nou, het was zelfspot en tegelijkertijd ook een beetje een sneer naar Mark Rutte. Want die was als zittend premier net die middag aangewezen door de VVD-partijbestuur als lijsttrekker. Dus het was een beetje zelfspot en tegelijkertijd ook dat wij de aanwijzing eigenlijk dat wij toch deze keer wel iets anders zouden doen. Ja, omdat het toen met Balkenende eigenlijk, daar had iedereen spijt van later, dat het zo ondoorzichtig was gegaan op een achternamiddag, ik geloof zelfs een vroege ochtend. En bij het CDA is toen toch wel de gedachte postgevat, laten we het voortaan wat democratischer doen. Dan komt er misschien ook een verrassende kandidaat uit. Nou, ik heb in januari heb ik zelf gepleit voor verkiezingen van de lijsttrekker. Omdat ik het vind passen bij een moderne partij. Ik vond het ook goed dat mensen die zich opwerpen, dat die ook bereid zijn om de eigen leden om te beginnen te overtuigen. Want als je de kiezer wil overtuigen, dan moet je toch op zijn minst de eigen leden weten te overtuigen. En dat je ook niet bang bent om te verliezen. Want als je bang bent om te verliezen, dan win je ook nooit. Dus Ziet u hem eigenlijk? Wat zeg je? Ziet u hem? Hem of haar? Of haar, dat is de vraag. Oh, maar ik denk dat... er zijn natuurlijk heel veel, maar ziet u hem of haar al die het voor u is? Ik denk dat er voldoende goede kandidaten kunnen zijn. Maar u hoeft er maar 1 te hebben. Jawel, maar weet je wat nou het leuke is? Als we nou zeggen, laat nou eens de leden van de partij, laat die nou zelf in een open... Ik ben het CDA-lid uit Voorburg en ik ga met veel spanning naar die debatten kijken en kijken wie mij kan overtuigen. Dat meen ik nou serieus. Heeft u destijds gepleit voor zo'n lijsttrekkersverkiezing omdat u vindt dat het hoort bij een moderne partij? Of omdat u bang was dat de partijvoorzitter zelf iemand zou neerzetten waarvan zij vond dat ze het moest doen? Nee, ik heb dat gedaan omdat ik het vind passen bij een moderne partij. En omdat ik vind dat zeg maar de manier hoe het de vorige keer gegaan is, dat niet voor herhaling vatbaar was. Omdat daarna de hand dan kritiek komt van ja, hallo, wij hadden wel eigenlijk iemand anders willen hebben, maar hij is ons opgelegd. En als we dat van tevoren hadden geweten, dan hadden we hem niet gesteund. Dus ik vind ook dat mensen zelf ook verantwoordelijk moeten zijn wie ze op een gegeven moment naar voren schuiven. Maar tegelijkertijd is het nadeel dat een aantal mensen nu ook niet zich kandideren, omdat ze niet in zo'n beauty contest willen terechtkomen. Bijvoorbeeld de Jaap Smit, voorzitter van de CNV, vandaag laten weten, ja, dan doe ik niet mee. Ik heb zelfs met hem gesproken van, zou jij het niet willen doen? Camille Eurlings had misschien nog wel gewild met nog heel veel nachtjes slapen, als het echt druk op hem was geweest. Maar ja, niet in zo'n beauty contest. Maar dus ik vind dus echt, hè, als iemand niet bereid is om de eigen leden te overtuigen waarom hij of zij de beste kandidaat is, dan moet je ook gewoon geen campagne voeren. Ik vind we leven wel 2012. Ik vind dat je die bereidheid moet hebben. Ik heb meteen ook toen ik gezegd heb, er moeten lijsttrekkersverkiezingen komen wat mij betreft. En ik ben blij dat het partijbestuur dat toen besloten heeft. Heb ik gezegd van, ik doe daar in ieder geval niet aan mee. Maar als iemand nou werkelijk denkt dat hij of zij de geschikte kandidaat is, de geschikte lijsttrekker is, dan moet je ook bereid zijn om dat te doen. We merken straks wie het zijn. Wij hebben er een paar uitgekozen omdat we dachten, die zouden het wel eens kunnen zijn. Dit zijn namen die circuleren.
Welkom bij de verkiezing van de partijleider van het CDA. Hier zijn de kandidaten. Siebrand houdt van schaatsen en piano spelen. Marja, een oud-verpleegkundige uit Schipluiden. Henk, een ponygek van 54 jaar. De sympathieke Liesbeth is dol op lezen en koken. Camille, een vliegtuigspotter met een zachte G. En Jan Kees, de immer opgewekte penningmeester. Maurice, wie gaat het worden? Ja, Maurice, wie gaat het worden? Nou, dat zou ik absoluut niet weten. Maar we hebben in ieder geval aan de kiezers 3 namen voorgelegd. Omdat de jager voortdurend zegt dat hij het niet wil. Als die mee zou doen, zou hij bij de kiezer veruit als eerste eindigen. De score van de 3 die we hebben gedaan, dan blijkt echt nog van Bijsterveld wat te scoren. Ook niet Bleker te scoren. Maar alleen maar Siebrand van Haarsma-Buma. Ja. Ja. Is dat ook uw kandidaat, meneer Vraag? Om te beginnen wil ik zeggen dat het terecht is dat Maurice de Hond dat hij niet gepeild heeft of Jan Kees de Jager de lijsttrekker zou moeten worden. Want ik ken Jan Kees de Jager heel goed. En ik weet één ding zeker. Natuurlijk heeft hij erover... nee is nee. Ja, die heeft nee gezegd en die gaat het gewoon ook absoluut zou dat niet voor doen. Camille Eurlings dan niet gelden, denkt u? Die heeft Ja is ja en nee is nee, bedoel ik? Oh nee, maar die is niet beschikbaar. Ja, maar omdat ik Frits net hoor zeggen dat jij denkt van... Nou, niet via deze route. Maar deze man was toch de meest populaire geweest als hij had meegedaan, of niet, Maurice? Als de jager niet zou meegedaan hebben. Ja, nee, maar goed. Maar Eurlings, dan denk ik dat de Eurlings wel zou gaan winnen. Zo kun je allemaal namen noemen. Maar Camille doet het ook niet. Ik bedoel, vorige zomer heb ik daar uitvoerig mee gesproken. Die komt niet terug. Meneer Verhagen, gaat u wel op de lijst staan als Kamerlid? Nou, gek genoeg zit ik deze week op de kop af. 26 jaar in een gekozen politieke functie. En dat zijn 26 tropenjaren. Nou, niet alle 26 hoor, laat ik eerlijk zijn. Maar de laatste 10 jaar zijn wel tropenjaren geweest. Maar ik vind dat je wel, als je op de lijst gaat staan, dan moet je ook beschikbaar zijn om 4 jaar in de Kamer te gaan zitten. Ik hou er niet van om tussentijds op te stappen. Of om, als je niet in het kabinet komt, de kaaienlatten te nemen. Daar hou ik gewoon niet van. Dus ik heb me iedere keer ook gewoon de vraag gesteld, ben ik weer volledig gemotiveerd om dat voor die volle 4 jaar te doen, ook in een Kamer. En ik heb besloten om me niet beschikbaar te stellen voor de lijst. Ik ga dus niet alleen niet op voor het lijsttrekkerschap, ik ga ook niet op de lijst voor de Tweede Kamer. Geen motivatie? Zegt u dat? Geen motivatie? Nee, je moet voldoende gemotiveerd zijn om te zeggen 4 jaar dus lang. niet? En ik zeg, ik ga niet 4 jaar ga ik zeg maar daaraan committeren. Ik vind ook dat moet je het ook voor de volle periode doen. Ja. Dat doe ik niet. En ik vind ook met een nieuwe lijsttrekker moet je zo'n nieuwe lijsttrekker ook niet voor de voeten lopen. Ik bedoel, het is ook niet zo dat ik nou een backbencher ben. Laten we het daarop houden. Bent u ook niet meer beschikbaar eventueel als kandidaat-minister? Nou, ik ben blij dat u in ieder geval ervan uitgaat dat het CDA weer kandidaat-ministers levert naar de Zou kunnen. naar de We sluiten het niet uit, laten we het zo zeggen. Ik ook niet, dus daar zijn we het dan eens. Ik ga er deze zomer gewoon eens over nadenken wat ik verder ga doen. Ik moet je zeggen dat ik heb afgelopen 2 jaar ook regelmatig contact gehad met Wouter Bos. En ik heb gemerkt hoe moeilijk het is om voor de politiek af te kicken. Dus je moet ook nooit zeggen. Maar ik ga er gewoon deze zomer eens heel rustig over nadenken. Maar u zei net één ding nog even. Want u zei net, u prees net de demissionair minister van Financiën dat hij zo duidelijk was. Voor hem was ja en nee. Mm-hmm. Dus dat geldt ten aanzien van zijn beschikbaarheid voor het lijsttrekkerschap. Ja. U heeft hem ook niet gehoord over... Nee, maar hij zit hier nu niet. Klopt. Maar u durft dat niet uit te sluiten. U durft niet gewoon te zeggen nee, nou even niet. Ik wil daar gewoon deze zomer eens over nadenken. Ik bedoel, ik ben de laatste tijd er nogal met iets anders bezig geweest. Het lijkt me op zijn minst goed om, net zo goed als je van tevoren je de vraag moet stellen... Ben ik beschikbaar voor een lijst? Ga ik dan 4 jaar in een Kamer zitten of niet? Daar denk ik iedere keer hard over na. Daar heb ik nu van gezegd van dat doe ik niet. Ik wil deze zomer... Hoeveel tijd wil u nemen daarvoor dan? Zoveel als ik nodig heb. Dat lijkt mij vrij goed. Als ik u nu zeg, van, stel dat morgen de VARA ophoudt te bestaan... omdat staat dat ook de PVV dat wil? Omdat een nieuwe regering u geen subsidie meer geeft. Ja. En dan gaat u toch ook eens even nadenken over wat u gaat doen. Neem ik aan, tenminste hoop ik voor u. Ja, ik weet niet wat de vraag was. Maar de vraag van ons was eigenlijk, zou u nog minister willen worden? En dat weet u eigenlijk. En dat weet ik eigenlijk niet, nee. Mag ik nog een vraagje daarover stellen?
Daar heb ik maandag ook maar is me opgevallen. U zegt, en ik weet dat u keihard gewerkt heeft, zoals iedereen in de politiek. De laatste 10 jaar waren tropenjaren. Maar de laatste 10 jaar is het CDA altijd in de regering geweest. In 2002 is het kabinet gevallen. Was u in de Kamer. In 2006 was u fractievoorzitter. Gevallen het kabinet. In 2010 is het kabinet gevallen, was u minister. In 2012 is het kabinet gevallen, was u vicepremier. Heeft u niet het gevoel, dat het CDA of u zelf daar een rol bij gespeeld heeft? En last but not least, is het nou niet het moment dat de politiek eens moet veranderen? Of gaan we nu weer door in het geheel? Ja, maar dat is een heel andere discussie. Die hebben we ook wel eens vaker gevoerd. Dat is natuurlijk toch, ik bedoel, dat heeft ook te maken met de uitslag van de vorige verkiezingen. Dat er natuurlijk ook een vrij grote onvrede in de samenleving is over het bestuur enzovoort. De onbehagen. De manier of je als politiek wel voldoende rekening houdt met de gevoelens in die samenleving. Dat is een van de discussies die we vaker gevoerd hebben. Overigens was ik niet betrokken bij de val van het kabinet Kok 1998, 2002, daar was ik niet bij betrokken. Maar in 2002 is ook nog met de OPF gevallen. Ja, toen zat u in de Kamer. Inderdaad. Nee, maar omdat u 2002 noemde. Maar dat was... Maar ik vind dat de politiek, dat is ook een van de redenen geweest waarom wij als CDA ook niet weggelopen zijn voor moeilijke keuzes in moeilijke tijden. Omdat ik vind dat je in ieder geval de onvrede, dat je die wel serieus moet nemen. En dat je dus niet alleen maar makkelijk aan de zijkant moet gaan staan en te gaan roepen dat het niet deugt. Maar de onvrede vandaag is groter dan hij een paar jaar geleden was. En nog een paar jaar geleden was. Dat is inderdaad iets waar je absoluut je de vraag moet stellen. Maar ik bedoel, het gekrakeel over de verkiezingsdatum of de discussie waarbij verschillende partijen het niet eens worden, doet de politiek geen goed. Dat ben ik volledig met u eens. Ja. Mogen we iets anders aan de orde stellen, over onvrede gesproken? Er is een imago-kwestie met het CDA. Dat mag je bijvoorbeeld afleiden uit het feit dat het CDA laag staat in de peilingen. En dat mogen we ook afleiden uit het feit wat er destijds op het congres gebeurde, waar de vraag aan de orde was of het CDA mee zou doen aan een gedoogconstructie van de PVV. Laten we nog even een paar meningen van prominenten terughalen. Beste partijraadsleden, we moeten hier gewoon niet aan beginnen. Met de PVV verkopen wij de C. Geert discrimineert en polariseert. Er is verschil tussen een politiek compromis en je ziel verkopen. Doe dit de mensen in ons land niet aan. Doe dit onze partij niet aan. Doe dit ons land niet aan. Dus mijn advies, don't do it. Ja, hoe kijkt u er nu naar eigenlijk? Nou, ik loop niet weg voor de verantwoordelijkheid van de keuze die ik toen gemaakt heb. Maar met de wetenschap van nu? Nee, want kijk, wat er duidelijk was dat er op dat moment andere combinaties niet mogelijk waren. Er waren uiteraard grote verschillen van inzicht met de PVV. Er waren ook op sommige punten principiële verschillen. Dat is ook de reden dat we geen meerderheidsregering gevormd hebben, maar een minderheidskabinet met gedoogsteun. De wetenschap van u. De heer Spalin zei, doe het land dit niet aan. En we zagen u kijken, en dat moet u wat gedaan hebben. Dat ja, tuurlijk. Dat ja, nee, maar zij verbergen zich, ze uiten zich niet in triomfalisme op het ogenblik. En dat lijkt me heel netjes. Maar u zou natuurlijk kunnen zeggen, ja jongens, jullie hadden wel een beetje gelijk. Het was voor geen enkele CDA'er een makkelijke keuze. Ook voor die CDA'ers die in zo'n constructie zijn gestapt of die daarvoor waren. Voor geen enkele. Wat ik mezelf wel aanreken, is dat ik ervan uitgegaan ben dat afspraak was. Dat afspraken die we gemaakt hadden, dat we die ook met de PVV dat die ook zouden worden nagekomen. Hè? Want we hebben dus op allerlei dingen fors onderhandeld, maar daarna was het altijd een man, ook dat, als ik u mag onderbreken, ook dat zei Ab Klink toen, die zei, Wilders zal volop op het orgel gaan en als het erop aankomt, is hij er niet. Hij heeft u gewaarschuwd daarvoor. Wat ik mezelf aanreken en wat een politieke inschattingsfout is geweest, is dat ik dacht dat hij zijn woord zou houden. Dat ook als de crisis er was, dat hij dan met maatregelen zou instemmen die nodig zijn om de crisis op te lossen. Waarom dacht u dat wel en waarom dacht Klink dat niet? Nou kijk, waar de discussie toen over keek, dit kabinet, waar dit kabinet voor gestaan heeft, op geen enkele wijze heeft dit kabinet mensen gediscrimineerd op basis van hun geloof of op basis van hun achtergrond. Dit kabinet is ook niet gevallen
op een conflict over de islam. Dit kabinet is gevallen omdat wij het niet eens werden, omdat Wilders de politieke moed niet had om zijn woord, dat hij bereid was maatregelen te nemen die nodig waren om een antwoord te geven. Daar komen we straks bij. Maar dit kabinet heeft er ook dus geen afstand van genomen als hij het wel deed. Op de islam. Nee, maar als u niet met de PVV in zee was gegaan, dan had u dit allemaal niet hoeven meemaken. Nee, dat klopt. Dat heeft u volkomen gelijk in. Ja. Dat is zo. Maar dan loop ik nog een keer in herinnering de uitslag van de verkiezingen die vrij verwarrend was. Andere mogelijkheden waren op dat moment geblokkeerd. Waren gewoon geblokkeerd. Ik heb nog de dag. Geen kant op. Zegt u dat? Nee, maar wat ik gedaan heb, is de dag voordat ik naar de informateur destijds ging, heb ik nog gecheckt bij onder andere GroenLinks. Is er een andere combinatie mogelijk? De PvdA wenste überhaupt niet met mij te praten. Die mogelijkheden waren geblokkeerd. Paars was geblokkeerd. Toen is gekeken, is een gedoogconstructie mogelijk? Dat was op basis van de inhoud mogelijk. En we hebben daar afspraken kunnen maken op financiën, op economie. Een groot deel van het CDA-verkiezingsprogramma kon gerealiseerd worden in het regeerakkoord. En daarvan hebben wij toen willens en wetens ja gezegd. Daar loop ik ook niet voor weg. Wat ik mezelf aanraak, wat ik een politieke inschattingsfout vind, is dat ik dacht dat bij hem afspraak was. En dat tot aan vorige week zaterdag gold dat overigens ook. Ja, maar is dat dan psychologisch inzicht wat tekort schiet? Of wat is het? Ik bedoel, u zegt ik heb een fout gemaakt. Waar is die fout op gestoeld? Op het moment dat je gewoon afspraken maakt die nagekomen worden, mag je er ook vanuit gaan. Zo werkt het in de politiek. Van de andere kant zie ik ook overigens in andere landen dat juist de economisch-financiële crisis leidt tot de val van kabinetten. Dus dat men uiteindelijk dat er bepaalde partijen niet de moed hebben om maatregelen te nemen die fors ingrijpen, die pijn doen. Dat zie je overal. Dat zie je in Italië, dat zie je in Griekenland, dat zie je in Finland, dat zie je in Slowakije. Al die regeringen die zijn inmiddels door deze financiële economische crisis zijn die van het toneel verdwenen. Laten we naar de plek toe gaan waar het dan in dit geval misging. Waar kennelijk een woord niet meer een woord was. U heeft een boekje meegenomen. Dat is een enigszins fameus geworden boekje, want het is het notitieboekje van Verhagen. En in sommige analyses die er gemaakt zijn na afloop van het Katshuisberaad is daarover gesproken. Wat staat daar zo allemaal in? Nou, wat er allemaal in staat, dat zal ik... Zal ik het voorlezen? Nee. U krijgt dat helemaal niet te zien. Ik zal dat als ik echt uit en der dagen... Ja, dat zijn in principe persoonlijke aantekeningen. Maar ik zal mijn kinderen vragen als ik er niet meer ben om dat aan het Rijksarchief te geven. En dan mogen historici zich daar eens over buigen. Dan pas? Ja. Niet eerder? Nee. Maar waarom deed u dit? Dat alles opschrijven? Nou, dat je weet wat... jullie zitten 7 weken te onderhandelen. Je kunt het toch eens even zien. Dat is wel heel aardig, hoor. Laat ik 2 zinnetjes voor. Ja. We hebben twee momenten gehad. Eén keer dat het bijna misging en 1 keer dat het misging. Waar ik in een zinnetje... we hadden in het begin hadden we nogal een discussie gehad. En toen op een gegeven moment liep het bijna mis. Omdat er bedenktijd door de PVV gevraagd was over wat we nou werkelijk in het begin hadden afgesproken. Dat was 26 maart, geloof ik, hè? Ja, zo. Ja. En toen kwamen we dus weer om de tafel te zitten. En toen heeft hij gezegd van er is ook een ander belang dat ons overstijgt. En dat is het Nederlands belang. En daarmee is de quote van de openingszin uit de eerste dag van de onderhandelingen weg. Namelijk dat alleen maar zijn partijbelang ja, u heeft het over Wilders. Wilders heeft aanvankelijk gezegd ik zit hier alleen voor het partijbelang. En toen heeft hij dus vandaar dat we meer gingen spreken. Ja. Er is ook een ander belang dat ons overstijgt en dat is het Nederlands belang. Dus toen hadden wij weer hoop. En ik zal u de laatste zin... Maar die heeft u publiekelijk voor camera's uitgesproken, dus zo spannend is het niet. Volgens mij kan het beter. De laatste zin zal ik u eens even laten zien. Gaat u dat voorlezen? We kunnen er niet mee instemmen omdat de... Ja? En toen hield het op. En waarom? Omdat hij vrij snel sprak. En toen vroeg ik, kun je die zin herhalen? En toen zei hij, ik ga dat niet herhalen, zodat jij dat in je schriftje kunt opschrijven. Dus die houdt hier ook op. Ja. En naderhand zei hij het voor de camera's. We kunnen hier niet mee instemmen omdat we niet willen dat Europa dicteert dat onze AOW'ers moeten betalen. Heeft u die analyses... was overigens, dat was de laatste zin. Heeft u de analyses gelezen? Ja, vast, hè? Zoals ze in NRC, Volkskrant, Telegraaf gestaan hebben. Die heb ik gelezen, ja. Ja, ik lees meestal eigenlijk alle kranten. Ja. En dacht u toen ook van, nou, dat hebben ze goed opgeschreven, wat ik ze verteld heb? Nee. Nee? Nee. Want was het niet allemaal correct wat er stond?
Nee, omdat ik ze niet alles verteld heb. Heeft u wel iets verteld eigenlijk? Ik heb met mensen wel gesproken, ja. Ik heb ook wel mensen... Hoe ging dat nou? U heeft wel met mensen gesproken. Ja, maar u noemt een aantal kranten. Nou ja, 3. Ja, dan klopt het alvast niet. Nee. Met die 3 kranten heeft u niet gesproken, bedoelt u? U noemt zo 3 kranten op waarmee ik gesproken zou hebben. Dat klopt niet. Ik heb wel met een aantal mensen, ook met journalisten, wel gesproken over hoe ging dat nou in zijn sfeer. Maar niet zo gedetailleerd als dat verhaal daar stond. Nee. Maar er waren wel een paar dingen... Nee, maar omdat je spreekt ook gewoon... In principe ga je zo'n onderhandelingen in. Dan staan daar ook niet alle details van die onderhandelingen in. Hier staat, zal ik u eerlijk zeggen... Over 25 jaar kunt u dat in het Rijksarchief misschien zien. Aanmerkelijk meer. Ja, maar we zoeken een beetje naar de sfeer. Want het is heel lang stil geweest. We hebben van alles gelezen in die analyses. Dat er trillende sponningen waar de deuren bijna uitlagen... omdat er nogal met de deuren werd gegooid. Klopt dat? Nou, er lopen wel eens emoties op. Maar ik denk dat hier op de redactie nog wel eens met de deur geslagen wordt. We hebben het niet over de redactie. We blijven lekker in het katshuis. Nee, maar natuurlijk is er wel eens met de deur geslagen. En wie doet dat dan? Ja, daar ga ik... ik denk dat ik dat zelf ook nog wel een keer gedaan heb, ja. Juist. Wanneer bijvoorbeeld? Nou, omdat je vindt dat er echt iets onredelijks gebeurt. En dan gaat u met deuren slaan? Nee, maar als je dus daar niet meer verder door kunt, dan begin je te zeggen, nou, dan houdt het op. En dan gaat de deur achter je dicht en dan loop je weg. Ja, de deur gaat niet vanzelf achter je dicht. Dat ga je die sla je achter je dicht. Met enig geweld is dat gepraat. Nou ja, maar die sponningen zitten er nog in. Het katshuis hoeft niet gerenoveerd te worden. Maar wat was dan onredelijk? Wat was dan de onredelijkheid waar u zo over Het gaat bij zoiets... Het punt is... Wat je doet is natuurlijk, je praat niet over een totaalplaat. Je zit punt voor punt te bespreken. Ja. En je denkt van, nou, als je daar iets op geeft, dan krijg ik daar iets terug. Nou, als dat niet gebeurt, dat het alleen maar nemen is, dan wordt het op een gegeven moment vervelend. Nou, als ze dan die denkt van, nou, maar hier zit het echt aan de pijngrens. Ja. En de ander beweegt totaal niet, ja, dan lopen die emoties op. Of op het moment dat er gezegd wordt, ja, nee, maar we hebben nou wel gezegd dat er geen taboes zijn en dat we in principe streven naar 3% en dat we kijken naar de koopkracht. Maar dat interesseert me nou niet meer. Ja, dan zeg je van, ja, had dat 7 weken geleden gezegd. Maar even het beeld, hè, want dat intrigeert me. Dan zit daar zo'n Verhagen die de hele tijd ook dingetjes zit op te schrijven. Ik ben niet... Ja, het feit dat ik al zo'n halve zin heb... Hè, dat is hij boos, stapt hij op, doet hij de deur dicht, dat met een klap. Maar het ergste is natuurlijk, je moet weer terug. Ja. Nee, dat gaat dan zo heel langzaam die deur zo open? En, nee, op een gegeven moment... Kijk, Mark Rutte die is natuurlijk op zich die zat ook technisch voor. Dus het is altijd heel goed om toch weer eens even... we hadden allemaal wel al aparte kamers ook, hè, waar je ook zo nu en dan overleg kon hebben, onderling. En dan loop je eens binnen van, nou, kunnen we niet toch eens even daar eens over praten, of daar eens over praten, of kun je niet toch dat eens even bekijken? Nou, en dan, oké, dan ga je weer eens door. Wat was het moeilijkste? Het moeilijkste? Ja? Qua inhoud, welke onderwerpen? Moeilijkste moment. Ja. Nee, maar het moeilijkste moment is het moment dat je daar 7 weken gesproken hebt. Je hebt de totale plaat klaar. Het zou over koopkracht gaan, daar kun je wat aan doen. Je kunt dat weer verbeteren en daar wordt dan helemaal niet over gesproken, want er wordt dan gezegd, ja, het totale pakket is onaanvaardbaar. Ja, dat is het moeilijkste moment. Op het moment dat die bijna breuk is, ja, dan is dat ook moeilijk. Maar dat is meer omdat je denkt van, ik ben verantwoordelijk voor een antwoord op die financiële economische crisis. En het breekt je bij de handen af. Ja. Maar had u niet eerder in die 7 weken het idee... het kon eigenlijk wel eens fout lopen omdat Wilders de boel opbreekt? Dat u gewoon... misschien dat er niet een concrete aanleiding was... maar dat je dat gevoel hebt. Wat je bij 7 weken onderhanden... Nee, maar kijk, voor iedereen heeft het... Weet je hoe die dingen gaat? Je ligt zelf ook... lig je gewoon wakker. Je denkt van... kan ik dit nog wel trekken? Kan ik deze concessie doen? Ik bedoel, dat is voor iedereen. Ik bedoel, dat is voor mij net zo moeilijk als voor Geert Wilders... als voor Stef Blok, die onderhandelingen deden. Dat maakt allemaal niet... Dus je zit gewoon te kijken van... Dat denk je over. Dit is iedere keer van, kan ik dit nog wel doen? Ik bedoel, het doet altijd pijn. Ik bedoel, je doet ook concessies waarvan je weet dat je hele achterban over je heen gaat vallen. Ja, maar dan vroeg ik iets anders. De vraag was of u al eerder dan de laatste dag dus het gevoel had... Wilders kon wel eens de boel opbreken. Je weet nooit... Nee, wat wel is van hij durft niet ja en hij durft niet nee te zeggen. Dat was vaak?
Nee, u vroeg, heeft u dat gevoel wel eens gehad? Dat is iets anders van, deed hij dat vaak? Nee, hij deed het ook niet, hij zei dat ook niet. Maar had je het gevoel dat je denkt van, hij durft niet ja te zeggen, hij durft niet nee te zeggen. Ja. En waar zat hem dat dan in? Is dat omdat dat is een gevoel. Maar waar zat het in dat hij dat dan niet wilde? Was dat omdat hij eerst wilde overleggen? Omdat hij niet zeker was van zijn zaak? Dat hij het idee dat hij onvoldoende steun had? Dat het allemaal veel trager. Ik bedoel, allemaal inderdaad overleg. De 3 voorbehouden inbouwen. Maar mag ik dus nog ik wou ook mijn voorbehouden in. Maar ik doe het meer van, op het moment dat we dat doen, dan wil ik ook per se dat je dan, als we OS doen, wil ik ook zorg en woningmarkt doen. Ik bedoel, ik koppel dingen. Maar daarmee heeft Wilders dus gelijk gehad. Sorry Maurice, één ding nog even. Dat er dus over nergens echt een akkoord was bereikt. Daar heeft hij gelijk in. Nee, hij heeft absoluut gelijk in de stelling. Niets is akkoord totdat alles akkoord is. Ja. Daar heeft hij formeel helemaal gelijk in. En hij heeft dus nergens akkoord op gegeven. Hij heeft niet gezegd, dit hoofdstukje akkoord. Ja, op al die individuele maatregelen. Ik bedoel, anders krijg je gewoon zo'n plaat niet. Op al die individuele maatregelen is ja gezegd. Maar hij heeft gelijk. Er is pas een akkoord op alles als er op alles een akkoord is. Ja. Dus het totaalpakket, daar kon hij nog altijd nee op zeggen. Dat gold voor mij ook. Maar u zit daar met Rutte, met Wilders. Dus we hebben een crisis. En u weet dat er een kans is dat Wilders opstapt. Waarom ik niet begrijp waarom u niet met Rutte een tweede plan heeft. Als Wilders opstapt, dan hebben we dat plan wat wel door het midden heen kan. Want nu staat u met lege handen. Nee, maar kijk, dat is toch de manier waarop je omgaat met een crisis en een fallback scenario? Maar dan moet je ook een meerderheid hebben in de Kamer. Maar u weet toch en wel... dat is dus waarom er ook nu gesprekken plaatsvinden. Van, is er een meerderheid in de Kamer te vinden op basis waarvan je in ieder geval de grootste problemen waar we nu mee geconfronteerd worden kunt oplossen, kunt aanpakken. Gelukkig zijn er genoeg verantwoordelijke partijen die bereidheid hebben. Maar ik kan wel rustig met Rutte een plannetje maken, of een plan maken. Maar dan kun je dat voorleggen. Maar u heeft ook het debat in de Kamer gezien, die meteen ook zeiden, en terecht, sorry, maar u moet wel een meerderheid hebben. Maar wat er nu gebeurd is, het plan wat er kwam was het plan van CDA, VVD en PVV. U kunt zich ook toch voorstellen wat u had gedaan zonder de PVV en wat de andere partijen misschien hadden geaccepteerd. Ja. Dan had het er gelegen van de regering. Nee, maar die accepteren dat niet, tenzij er ook elementen in zitten waar zij zelf zeer aan hechten. Maar dat zijn we dus nu ook aan het doen. Ja, maar mijn punt is dat wat misschien in die 7 weken ook gekund. Ja, maar dan hadden ze op 3 borden tegelijk beschakeld. 4, 5 borden tegelijk beschakeld. Maar als er crisis is, lijkt het me wel verstandig als je 7 weken zit. Nee, maar dan had je moeten zeggen van, we hebben er geen vertrouwen in. Sorry, we beëindigen deze samenwerking. En dat vind ik wel, op het moment dat er echt al niet de bereidheid is om tot een akkoord te komen, dan moet je er ook niet aan beginnen. Dan moet je zeggen van, sorry, we stoppen er nu mee, want we willen de crisis aanpakken, maar we geloven er niet in met jou. We gaan het met een ander doen. Zullen we even voor de luchtigheid kijken naar iets waar u ook erg om gelachen heeft. Althans, dat stond in die reconstructies die wij in de kranten zagen. Namelijk een scènetje uit De Wereld Draait Door, waarin geoefend werd hoe een stevig gesprek met Wilders zou moeten plaatsvinden. Laten we even kijken. Heb jij enig idee hoe strontziek ik van jou ben, Geert? Als politicus, maar juist als mens. Ik heb mij op dat CDA-congres laten wegzetten als een Judas. Door jou. Vind je dat vervelend, Geert, als we roken? Zal ik anders lekker een muziekje voor je op twitteren? Wat zeg je? Nog harder. Als jij dat wel... Nou moet je het nog een keer zeggen. Maar nu in mijn gezicht. Oh, kijk, nou komen de waterlanders. Nou gaat Geertje huilen. Maar nou is het te laat voor Geertje, hè? Want wij zijn met z'n tweeën en Geertje is maar alleen. Wat ben jij eigenlijk? Een zielig mannetje. Zo gaan we het doen. Ja, ik ben er helemaal klaar voor. Komt dit een beetje dichtbij? Ik zeg net, ik vind het wel goed nagespeeld. Maar we hebben hier wel op een gegeven moment, toen hebben we hier wel naar gekeken. Dat was volgens mij toen we van zeg maar dat Mark Rutte probeerde met individuele gesprekken eruit te komen, althans wat meer doorbraken te krijgen, dat het vast zat. En toen moesten wij wachten, want hij was toen met Stef Logan praten of met Geert Wilders en Fleur Agema. En toen heb ik met Siebrand hiernaar gekeken op zijn iPad. En daar moest ik wel hartelijk om lachen. Dat geeft wel enige inspiratie, maar of het nou werkelijk de werkelijkheid is... Kunnen we naar de laatste dag toe gaan? Want er is het beeld van die laatste dag dat iedereen met een zekere mate van
opluchting. De puntjes op die i gaat zetten. Vrije tijdskleding is aan en het komt allemaal wel goed. Zegt misschien wel tegen de partners, we komen niet al te laat thuis, maar we moeten nog eventjes een paar uurtjes aan de slag. Wat was het moment dat u dacht, het komt helemaal niet goed? Nou, dat was heel snel. Dat was niet de kwestie van dag. Ik was iets minder optimistisch dat we eruit zouden komen dan Siebrand van Haarsma Buma. Bij de voorbespreking die we hadden met z'n tweeën en een paar medewerkers. Nou, ik was er niet zeker van dat we eruit zouden kunnen komen. Ik had wel een paar creatieve ideeën om het beeld te verbeteren. En ik was ervan overtuigd dat dat het probleem van Wilders op die punten die vrijdagavond naar voren had gebracht kon oplossen. Maar ik wist niet zeker of we eruit zouden komen. Maar goed, het was gewoon, hij kwam binnen. Hoe laat? 1 uur begonnen we, 1 uur. En ik heb gewoon de 3 minuten daarna was het... alles overziende accepteren we dit kabinet, dit pakket niet. 3 minuten over 1 was het klaar? Ja, 5 over 1. Dat was echt meteen. En toen hebben we geschorst om nog eens even te laten zien wat we voor verschillende maatregelen nog konden doen. Maar daar werd inhoudelijk niet meer over gesproken. En dat was het. Er was nog geld over, hè? Ik begreep dat u nog iets van 1 miljard over had. Juist omdat je niet precies weet hoeveel je moet bezuinigen, omdat het ligt dus aan welke maatregelen je neemt, bleek dat er in ieder geval nog een 1,2 miljard beschikbaar was. En daar kon je mee voor de bijstandtrekkers en voor de lagere inkomens en voor de ouderen kon je maatregelen nemen waarmee hun koopkrachtverlies beperkt zou worden. En dat wilde Wilders? En dat Wilders had gezegd, en ik vind die koopkrachtcijfers tegenvallen. Toen zei ik van, maar we kunnen juist voor die lage inkomens kunnen we met een arbeidskorting kunnen we wat doen waardoor hun koopkracht verbetert. En Mark Rutte had dat 's avonds laten uitzoeken. Wat de effecten daarvan zouden zijn. En dat zouden we eigenlijk gaan bespreken. Dus het was wat dat betreft, eigenlijk binnen 5 minuten was het klaar. Is het ook zo, zoals in de reconstructie in de krant stond, dat u zonder elkaar een hand te geven vertrok? Ik zeg daar niks over. Ik kan wel 1 ding zeggen. En dat is dat gedurende die 7 weken op zich Geert Wilders zich volkomen correct en fatsoenlijk maar we hebben het over die cruciale 5 minuten. Ja, daar heeft u het over, ja. Ik geloof dat. Nou ja, dan weet u het antwoord al. Ja, dat weet nog 1 andere vraag. Was het toen zo dat u zei, jongens, pakken bestellen? Dat er een wagen moest rijden met de kostuums? Ja, ik had een beige broek aan en een los overhemd. Ja, en toen kun je niet voor de camera nee, dat moet je niet aan doen. Nee, sowieso niet. Nee, je hebt nog een mooi pak aan. Nee, maar je gaat niet voor de camera's het einde van die onderhandelingen aankondigen. Dus toen heb ik inderdaad een pak laten brengen. En dat heb ik aangetrokken. Wat u aan had en wat u toen ook zei, want dat geeft de sfeer aardig weer van die 5 minuten, denk ik. De hoop dat we een krachtig antwoord kunnen geven op de crisis, die is vandaag door Wilders de grond ingeboord. Ik kan niet anders zeggen dan dat 16 miljoen Nederlanders vandaag daardoor in de steek zijn gelaten. Dat Wilders voor die verantwoordelijkheid wegloopt. Op het allerlaatste moment. Dat hij niet de politieke moed heeft om die maatregelen te verdedigen waarmee hij al had ingestemd. Ja, dat is een pittige stemming, toch? Ja. Is dat al een beetje gezakt? Ja, nee, dat is gezakt. Dan heb je de dag daarna... toen ben ik lekker in uithaling met mijn zoon. En de dag daarna ben je eigenlijk leeg en katerig. En de dag daarna ga je weer aan het werk. Want er moet nog heel veel gebeuren. En ik moet zeggen dat... onder andere de discussies die we nu voeren over een mogelijke aanpak van de economische crisis, het oplossen van de financiële problemen. Nou, daar ga je dan meteen weer aan de slag. Je moet 1 dag uithuilen en dan is het weer klaar. Even terug naar leeg en katerig. Hè? Ja. Want het was het opbreken van een kabinet waar het CDA ingestapt is. En waar het CDA altijd maar door onderaan in de peiling heeft gestaan. U heeft totaal geen winst kunnen boeken van deze regeerperiode, waar partner VVD steeg in de peilingen en de grootste partij is gebleven. Doet dat nou niet pijn? Dat je dan denkt, waar heb ik het eigenlijk voor gedaan? Want het wordt gewoon niet gewaardeerd.
Maar ja, kijk, het doet natuurlijk wel pijn. Van de andere kant zit ik niet in de politiek om aan de zijlijn te schreeuwen of om commentaar te leveren. Maar begrijpt u waarom het CDA zo weinig credit kreeg voor wat u deed? Dat kunt u beter aan Maurice Romps. Nee, die peilt Maurice peilt of het zo is. Ja, nee, maar die waarom het zo is. Ja, nou ja... Nee, maar goed, als je dat soort dingen allemaal weet, dan draai je aan dat knopje. Maar het doet wel pijn. Maar, het feit dat Leers door Wilders werd vernederd, is toch slecht voor het CDA? Ja, natuurlijk is het allemaal slecht. Maar wat ik het belangrijkste vind, is dat ik zit niet hier om maatregelen te verzinnen of om maatregelen te nemen die het goed doen in de peilingen. Maar ik zit in de politiek om maatregelen te nemen die goed zijn voor het land. Dat geloof ik onmiddellijk. Maar de vraag is waarom de ene partij die dezelfde maatregelen steunt, de VVD, daarmee wint. En nee, maar goed, maar dat was eigenlijk dat klopt. Maar in het kabinet Balkenende 2 was het natuurlijk omgekeerd. Toen hadden we met de VVD en de VVD die verloor en het CDA won. Ja, maar dat is ook logisch, want degene die de premier levert, die wint. En degene die niet de premier levert. Terwijl het dezelfde maatregelen waren. Waarom is het CDA zo gestraft, althans in het electoraat, voor deelname aan dit kabinet? Nou, allereerst natuurlijk de verdeeldheid binnen de partij. De 1/3, de 2/3. De CDA worstelt nog steeds met die vleugels. En het CDA heeft te lang geteerd op het zeg maar, programmatisch verleden. Ontwikkeld in de oppositie in 2002. Ab Klink heeft dat eigenlijk toen wel opgesteld. Jan-Peter Balkenende begon ermee, werd premier en dacht, ja, nu gaan we regeren. En vergat na te denken over de verdere toekomst. Die heeft echt die partij verder laten zakken op dat moment. En waar het CDA de afgelopen jaren niet in geslaagd is om toch dat grotere, bredere verhaal vanuit het midden te communiceren met de samenleving. Van jongens, waarom is het dat nodig? Dat gold ook voor een deel van de Partij van de Arbeid. Ook zeg maar even rekenen tot het midden, de links ervan. De VVD heeft er ook last van gehad. Vergeet niet, de VVD, grootste partij van Nederland, met toch maar 31 zetels. Dat midden is leeggelopen naar zeg maar even de extreme kanten, niet de extreme partijen, maar de extreme kanten van het politieke spectrum. PVV, SP. En iedereen kijkt in het midden. Jongens, waar gaat dat allemaal naartoe? Nou, het CDA heeft er ongelooflijk veel last van gehad. Misschien ook door de christelijke achtergrond van het CDA. Wat mensen eigenlijk niet meer pruimen op dit moment. Maar als die partijen weer wat willen met elkaar, dan zal dat midden zich echt moeten gaan hervinden. Dat geldt voor het CDA. Geldt ook voor de Partij van de Arbeid. Die moet het onderscheid gaan maken tussen de Partij van de Arbeid en de SP. Maar ze worden even concreet. Maar het CDA heeft geen mensen gehad die dat verhaal konden vertellen. De polls naar het vertrouwen in ministers bijvoorbeeld. Jan Kees de Jager steekt er zeer gunstig bij uit. Maar de andere CDA-ministers zijn niet heel erg populair. Nee, maar waar komt dat dan door? Omdat dat grotere, bredere verhaal ontbreekt gewoon. Dat, zeg maar, het communiceren met dat deel van de achterban met de samenleving. En dat is ook een van de redenen waarom Jan Kees de Jager zegt van, ik wil geen lijsttrekker worden. Jan Kees de Jager staat te boek als een goede boekhouder, een goede minister van Financiën. Maar weet van zichzelf dat hij dat grotere verhaal ook niet heeft. En dat kan hij niet vertellen, heeft hij niet. Dat is zijn ding ook helemaal niet. Dat wil hij ook helemaal niet. En dat is nu de zoektocht bij het CDA naar iemand die dat wel kan vertellen. En ik zou eerlijk zeggen, ik zie hem nog niet. Goed, we gaan erover doorpraten straks. Over waar we nu staan. We gaan praten over die brief die er morgen moet komen. Wat er ongeveer in moet staan. En we gaan ook naar de peiling van Maurice. Maar we gaan eerst naar de ZEP-service.